Hi, we zijn gekomen bij som 5. Som 5 heeft als opgave 1 gedeeld door x plus 2/3. Die kan worden herleid tot... Wel, om deze som te kunnen oplossen, gaan we het volgende moeten doen. We gaan hier de nummers gelijknamig maken. Hier zien we, de nummer is x en bij 2/3 is de nummer 3. Die nummers verschillen op dit moment van elkaar. Om deze som te kunnen oplossen, gaan we die nummers gelijknamig maken. We gaan het tot één nummer maken, één algemene nummer. Dat doen we door met elkaars nummer te vermenigvuldigen. Let wel, zowel de teller als de nummer met elkaars nummer te vermenigvuldigen. Hier, 1 gedeeld door x vermenigvuldigen we met 3. Dat is de nummer van deze. Dus zowel de teller als de nummer met 3 vermenigvuldigen. Plus deze 2/3. En dan vermenigvuldigen we de teller en de nummer met de nummer hiervan, met x. Dat wordt dus gelijk aan 1 maal 3 is 3. Plus 2 maal x is 2x. We krijgen in de teller 3 plus 2x. En in de nummer hebben we hier x maal 3 en 3 maal x. X maal 3 is gelijk aan 3x. En 3 maal x is ook gelijk aan 3x. Dus de nummer is gewoon 3x. Het antwoord is dus 2x plus 3 gedeeld door 3x. Dat is D. Dankjewel.